Gerard Joling, 64, heeft recentelijk een onverwachte en enigszins komische ervaring beleefd met zijn scooter. Na een gezellige avond waarbij hij een wijntje had gedronken, parkeerde de zanger zijn scooter op een plek die hij nu met enige spijt herinnert. Een maand later ontdekte Joling dat zijn scooter bijna volledig in de natuur was geïntegreerd. Het voertuig stond tegen een struik aan en was inmiddels zo vergroeid met de omgeving dat het leek alsof de scooter deel uitmaakte van de plantengroei. Op Instagram deelde Joling een video waarin de situatie duidelijk te zien is. Met een knipoog en humor merkte hij op dat hij nu op groene stroom rijdt, een verwijzing naar het feit dat zijn scooter door de natuur was omarmd. De zanger voegde er lachend aan toe: Heb ik weer glimlachend gezicht met open mond en angst zweet? Of hij erin geslaagd is om zijn scooter weer los te krijgen, blijft onduidelijk, aangezien hij daar verder geen update over heeft gegeven. Naast deze grappige situatie staat Joling op het punt om aan een nieuwe uitdaging te beginnen. Binnenkort zal hij een rol spelen in de zesde grote Sinterklaasfilm. De film zal niet alleen Joling feature, maar ook andere bekende Nederlanders zoals Royce de Vries, Rob Geus, Alberto Stegeman, Johnny de Mol en Danilo Kuiters. Bovendien is Joling samen met Kuiters en Party Piet Pablo verantwoordelijk voor de titelsong van de film. Joling sprak zijn enthousiasme uit over zijn bijdrage aan de film, vooral omdat deze veel kinderen blij zal maken. Hij omschrijft het inzingen van de titelsong als een geweldige ervaring en kijkt uit naar het feestelijke aspect van de film. Het wordt een feestje om te knallen, al dus Joling, die er duidelijk veel zin in heeft.